Welkom dames en heren, tweeling. This is your weekly lezing. Alright, tweeling, there is a situation with a brief. En mensen nou gaat even een onderzoek doen om op te komen hoe een leervrouw heeft een brief gekregen. Problematische situatie voor een boodschappenvrouw en haar familie. Heleboel onderzoek is nou geplaatst. Heleboel van jullie tweeling dat is getrouwd met buitenlandse persoon come out of some sort of a problematic situatie. Vanwege dat jullie tweeling was niet van op de hoogte dat je was getrouwd met een criminal syndicate. A family that was a criminal buitenlandse syndicate family. En jullie tweeling wordt beschermd en wordt beschermd van deze familie en wordt uitgekomen. Beoordeling. Heleboel beoordeling. Dus as we see here, jullie tweelingvrouw, familieproblemen voor jullie tweelingvrouw. Tweelingvrouw dat is getrouwd met een Leo. Problematische situatie voor jullie tweelingvrouw dat is getrouwd met een Leo of een Leo is je familie. Geen nieuwe start, geen vooruitgang, de rechten komt keihard op getrouwde tweelingvrouw. Dat is getrouwd met een Leo. Groot problematische situatie voor jullie tweelingvrouw. Dat is getrouwd met een Leo. Ik zie de rechten komt keihard op deze Leo en its family. De rechten recognize dat een jong stiermaker of stenboog is connected met deze Leo man. En jullie vrouw recognize dat je schoonzus, het oude moment voor jullie tweelingvrouw en je schoonzus, omdat mensen recognize dat je schoonzus, dat is een jong stiermaker of stenboog, heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Dus het is een situatie waar de energie van de sekwagen. Er is geen nieuwe start voor een jong vrouw. Deze jong vrouw is tussen de leeftijd van 35 en 50. Mensen recognize, de rechter recognize dat deze jong vrouw, dat is een stenboog of een maag, of iets gedaan, of is een stier, of iets gedaan dat was niet door de boog. Mensen gaan nou recognize dat deze jong stiermaker of stenboog vrouw en zijn familie heeft some sort of a reisdocumentatie of informatie dat is niet van ze. De rechten komen nou keihard op een stiervrouw en een maagvrouw. Oké? Dus als jullie tweeling, je zus was een stier of een maag, de rechter komt keihard op deze jong stier of maag. Als je zus was een stier of een maag, de rechter komt keihard op deze stier of een maag met some sort of a fraudering van some sort of a reisdocument en de family wordt geblokkeerd van reizen vanwege doordat jullie tweelingvrouw schoonzus hebben documentatie en informatie aan je man, dat is een Leo gegeven, dat was niet van ze. En de rechter nou recognize wat is gebeurd. Dus jullie tweeling getrouwde mensen recognize wat de jong stiermaker Stenbock heeft gedaan. Deze persoon komt met een excuses on to een oude Stenbock en zijn familie. Omdat deze vrouw nou recognize dat ze heeft carrière, hele problematische situatie voor een jonge Stenbock, voor oude Stenbock en zijn familie. Problematische situatie omdat mensen nou recognize dat jullie tweeling getrouwde vrouw had connectie met een jong stiermaker of stenboog en have a career, heleboel problematische situatie voor een oude stenboogvrouw. En ik zie genezen is hier omdat deze oude stenboogvrouw wordt succesvol overkomen wat jullie tweelingvrouw en je vrienden en kennis heeft gedaan. Problematische situatie voor jullie
tweelinggetrouwde vrouw en vrienden en kennis. Wat je had gecollaboreerd en tekenwerk en oude steenboek. Dan we zien de geheim is nou boven water gekomen. Geheim van de leeuw is nou boven water gekomen. Jullie tweeling gaat even de geheim van een weeskal opgeven. Jullie tweeling recognize dat een weeskal have iets gedaan dat was niet boven water. Getrouwde tweelingvrouw, het oude moment voor getrouwde tweelingvrouw. Getrouwde tweelingvrouw recognize dat some sort of a documentatie dat ze schoonzus hebben gegeven voor haar man en haar is voor iemand anders. En nou alles is nou boven water gekomen. En jullie getrouwde tweelingvrouw en je schoonzus moment omdat je schoonzus had some sort of a geheim contract van een andere family gegeven aan jullie. Problematische situatie omdat een heleboel van jullie getrouwde mannen, je vrouw is in een heleboel problemen nou gekomen. Mensen nou recognize dat je vrouw family is connected to some sort of a criminal international syndicate. And problematic situatie come up. Here again, voor jullie mannen dat is getrouwd. Jullie mannen gaat recognize dat je vrouw was connected met een ram. En deze ram family have je vrouw en deze ram family is in een heleboel problematische situatie. Mannen dat was getrouwd met een vrouw dat de moeder is een ramli of boodschatten het oude moment voor deze persoon. Deze ramli of boodschatten vrouw en haar family hebben brief genomen dat was niet van ze. Dus mensen in authority nou is een onderzoek aan het doen en recognize dat een ramli of boodschatten vrouw heeft gecreëerd heleboel oneerlijke situatie tegen een scorpion. En mensen recognize dat deze vrouw heeft gebruikt documentatie van een andere family en een scorpion. En gebruik ik. En nu mensen recognize dat deze vrouw heeft iets gedaan dat was niet door de boek direct gekomen. Keihard on een ramli of boodschatenvrouw, omdat mensen recognize dat een weeskal, dat zijn moeder is een ramli of boodschatenvrouw, haar heleboel geheim. En nou alles komt boven water. Dus als we zeggen met de energie van de family, jullie tweeling dat is getrouwd met een vis of een kreef, een groot onderzoek door overheid is aan een kreef en een vis family, een kreef en een vis. En deze kreef family, mensen nou recognize dat deze kreef family en zijn vrienden en kennis have creëerd een zeer deceptive play. En nu mensen recognize dat deze vrouw komt in een problematische situatie, dat deze ramli of boodschatten en haar familie kunnen in de gevangenis belanden. Maar jullie tweelingmannen komt out of de situatie. Dus tweelingmannen, je wordt gered en je wordt gered vanwege dat de steenbok hebben stevig in zijn schoenen gestaan om jullie te helpen van deze familie af te komen. En ik zie dat jullie gaat even nou af te komen en recognize dat je was connected with a family that was niet van boven water. Dus sommige van jullie tweeling is nou kapot en sommige van jullie tweeling gaat nou recognize dat je vrouw heeft alleen met jou getrouwd omdat ze had geen goede papier. Dus jullie mannen gaat echt geschrokken ervan vanwege dat jullie mannen was niet van op de hoogte dat je was gewoon gebruiken door je vrouw en zijn familie om even bij status en goed papier bij te komen. Dus familie gaat niet verder en het heeft mee te maken met een stierfamilie en een ram family en een leeuw family. Omdat direct te hebben een jong stiermaker steenbok gepakt en deze jong stiermaker steenbok is connected en is family with een leeuw. En mensen nou recognize
wat deze mensen heeft gedaan. Dus deze familie gaat niet vooruit gaan, omdat de rechten komen keihard op een Ram-familie en Leo-familie. En jullie tweeling dat is getrouwd met een Leo. Deze Leo en zijn zus is in hele problemen met de rechter. Dan we zien excuses. We zien dat een jong stiermaker of steenbok wil some sort of excuses aangeboden aan de steenbok family, omdat deze stiermaakvrouw heeft iets gedaan to een steenbok en zijn family. En mensen nou recognize dat deze stiervrouw en deze maakvrouw hadden iets gedaan en nou een excuses. Dus misschien is je zus of je schoonzus of familielid of collega's hebben gecollaboreerd en deed iets tegen een oude steenbokvrouw. En nu een oude steenbokvrouw stond stevig in haar schoenen en laten zien precies wat is gebeurd. De geheim is nou uit. Mensen nou recognize en jullie tweelingvrouw is in een heleboel problemen gekomen, especially getrouwde tweelingvrouw met Leo mensen. Je bent in een heleboel problemen nou binnengekomen omdat de rechter recognize dat jullie getrouwde tweelingvrouw dat is getrouwd met een Leo en is buitenlanders hebben een steenbok informatie zit te verbruiken en is hier voor de zorger. Voor een heleboel van jullie tweeling, omdat jullie tweeling zijn gepakt. En gaat even een weegschaal opgeven, dat de weegschaal is degene dat heeft je de some sort of a contract overeenkomst gegeven van een andere familie. Dus ik zie problematische situatie en voor een heleboel van jullie mannen. Je hebt geluk met mensen in authority, omdat jullie tweelingmannen worden beschermd van een familie dat heeft gecreëerd heleboel chaos. Dus gelukkig dat jullie tweelingman hadden contact en hadden een steenbokvrouw dat recognized dat je bent gebruikt door een familie en heb je geholpen. Oké, dus als je bent getrouwd met iemand dat de familie is in een heleboel legal issue, je komt vrij lopende voet uit jullie tweelingman. Dus family, eind voor een familie, mensen nou recognize en krijgen heleboel data en informatie over een familie. En deze familie voor jullie tweeling is een ongetrouwde familie dat je komt in contact en aanraken met, oké? Some sort of geheim contract that was created for a family is now over. An eind voor een boodschappenvrouw. Mensen nou komen keihard op een boodschappenvrouw. En recognize dat deze boodschappenvrouw had on de family data en informatie verbruikt om een nieuwe start te geven aan family en het komt even uit. Geluk voor jullie tweeling met mensen in authority, omdat jullie tweeling mannen gaat mensen in authority helpen om een problematische situatie op te lossen. Een cycle is now over. En de cycle is now over voor je schoonmoeder. Dat is een ramli of boodschappen. 2 keer de touwmoment aan je schoonmoeder. Dat is een ramli of boodschappen. Of om deze persoon. Omdat mensen hebben data en informatie gekregen van een scorpion. Dat hebben ze verteld wie deze vrouw is en wat deze vrouw heeft gedaan. Heleboel data en informatie een scorpion heeft opgeleverd over een ramlige boodschappenvrouw en wat ze heeft gedaan. Geluk is hier voor heleboel voor jullie. Dat is echt positief. En hier Steenbok gaat jullie tweeling helpen succesvol met authority out of some sort of problemen te komen. En daar komt de eind van je problemen. De corporation institution nou zitten een onderzoek bij een family te doen en het touwmoment is hier voor een ramlige boodschappenvrouw en haar family, omdat mensen recognize dat je schoonmoeder
of je moeder, dat is een rammelig boodschap en iets gedaan, dat was niet door de bocht. Dus het is een week waar het is meer van family issues, voor meestal van jullie, het is meer van family issues, het is meer family that creëert een heleboel problematische situaties voor jullie. Het is meer zus, broer en dat soort van situatie, omdat daar was een heleboel secret contractual overeenkomst dat was creëerd. En nou mensen beginnen om te recognize en zien wat is er gebeurd. Namaste.